An eloquent little fellow. In de laatste trein van Amsterdam naar Nijmegen kwam een groezelig mannetje tegenover me zitten. Vervelend vond ik, want de trein was zo goed als leeg en ik had me verheugd op een uur ongestoord lezen. Ik ben naar Amsterdam geweest, zei hij. Ik heb in het casino bij het Leidseplein 900 euro gewonnen. Vervolgens ben ik met de taxi naar een bordeel aan de Stadhouderskade gegaan. Ik zal niet in details treden, maar daar ben ik een aanzienlijk deel van het bedrag kwijtgeraakt aan een bekoorlijke dame, die haar echte naam niet wilde onthullen. Noem mij maar Katinka, zei ze. Ik vond het een passende naam, hoewel het me ook niet had verbaasd als ze Toos had geheten. Van het oorspronkelijk bedrag is nu nog 400 euro over. Die ga ik besteden aan een goede winterjas. En vrijdag trakteer ik mijn vader op een pond paling. Mag ik vragen wat u leest? Met tegenzin toon ik hem het kaft van mijn boek, The Poems of Catullus, a bilingual edition. Hij knikte en zei, ik zal u niet langer aan de praat houden. Nadat hij in Ede-Wageningen was uitgestapt, las ik Die magi saliputium dissertum en schoot in de lach om wat de vertaler ervan had gemaakt. Great gods, what an eloquent little fellow. Thank you.